Notre premier engagement, c'est de mobiliser les chercheurs d'emploi bruxellois pour qu'ils apprennent le néerlandais et en particulier pour qu'ils puissent aller travailler en Flandre. 1 670 000 Belges partent à la pension et parmi ce 1 670 000, 1 million de Flamands. Ça veut donc dire 1 million de recrutements par les employeurs flamands et donc 1 million d'opportunités, entre autres, voor de chercheurs d'emploi bruxellois voor aller travailler en Flandre. Dus die eerste maatregel dat we promoten met die campagne is onze samenwerking met de VDAB Brussel. Dat gaat heel vlot. De VDAB Brussel helpt onze werkzoekenden eerst de intensieve Nederlands klasse te volgen, dan beroepsopleiding in het Nederlands en dan eindelijk een begeleiding naar werk die dus helpt de werkzoekende om een van de werkgevers, een Nederlandstalige werkgever in Brussel of een Vlaming, een Vlaamse werkgever in Vlaanderen. Onze tweede maatregel zijn onze taalcheckers. Dus we hebben overeenkomsten met verschillende privé taalscholen en die laten de werkzoekende om verschillende uren in het Nederlands te kunnen volgen. En onze derde maatregel is onze nieuwe website, Brulingwa. Dat is een e-learning taalwebsite. Het was tot 1 oktober toegankelijk alleen voor de werkzoekenden in Brussel, maar sinds 1 oktober is het toegankelijk voor alle Brusselaars. La deuxième mesure concerne la migration positive à Bruxelles. Une des forces de Bruxelles, c'est notre super diversité. Puisqu'il y a ce manque de main-d'œuvre et ces métiers en pénurie qui arrivent en 2030, nous voulons pouvoir nous appuyer sur la migration qui arrive à Bruxelles en accueillant le mieux possible les migrants pour pouvoir nous appuyer sur leurs forces à eux. Ils ont des compétences et donc notre volonté est de faciliter leur intégration.